We gaan naar Wouter Nelissen bij wat op dit moment de grote winnaar lijkt te worden van die statenverkiezingen. Annetje Schoolmeesters van de BBB. Zeker Fabienne, ja toch wel de ster van de avond, dunkt me zo mevrouw Schoolmeesters. Nou, mijn team, dat zijn de sterren van de avond. BBB. Ja, BBB Limburg. 32 kandidaten, 1,5 jaar voorbereiding. Alle vrijwilligers, de BBB-leden, iedereen heeft een aandeel geleverd in dit succes. Ja, de uitslagen zijn nog lang niet allemaal binnen, maar op basis van wat er nu binnen is, daar is het 20% BBB de grootste, daar is het 25% BBB de grootste, daar is het 33% BBB de grootste. Gelooft u het zelf, als u het ziet en hoort? Nou, weet je, we wisten dat we goed aan de weg timmerden. Dat zien we in Caroline van der Plas, landelijk, die een mooi helder verhaal vertelt. Daar herkennen burgers zich in. Dus we wisten dat er iets in de lucht hing. Maar dit overtreft eigenlijk ook wel onze verwachtingen. Dit hadden we in uw stoutste dromen niet durven hopen. Nou, weet je, we hebben wel een voorbereiding gedaan alsof dit zou kunnen gebeuren. Ja, nou ja, u heeft 1 kandidaat gedeputeerde. Heeft u er nog een achter de hand? Nou, we hebben een groslijst. Oké, ik ben benieuwd. Wie staat daarop? Dat weten we niet, daarom is de groslijst. Oké, daarom is de groslijst. Ja. Ik herinner me een moment vorige week bij het Limburg stemverkiezingsdebat. Toen vroeg ik u, we hadden een interviewtje met elkaar. Ik vroeg op het allerlaatste, hoeveel zetels denkt u te halen? En u maakte er een raadseltje van en u zei 7 zetels. En toen was er gelach in de zaal. Weet u dat? Ja, het stond zelfs nog in de krant. Het stond in de krant. Dat de collega-lijsttrekkers met gefronste wenkbrauwen en het aantal aanhoorden. Ja. Wat zou u tegen die collega-lijsttrekkers willen zeggen? Nou, ik begrijp hun gefronste wenkbrauwen. En ik vraag me af hoe ze dan er nu zelf over denken. Maar ik wil graag iedereen een hart onder de riem steken. Want wij staan hier dan wel, volgens de peilingen die nog niet helemaal zijn afgerond. Maar waarvan de eerste berichten wel heel erg positief zijn. Ik wil ook gewoon alle partijen een dankwoord naar uitspreken. Want iedereen heeft ongelooflijk zijn best gedaan. Iedereen heeft echt prachtig campagne gevoerd. En ja, dat wil ik toch wel even meegeven. Want ja, daar willen we ook onze complimenten voor uitbrengen. Ja. U bent een jonge partij. Ja. U wordt dadelijk, zoals het er nu uitziet, de grootste. U mag het voortouw gaan nemen in de coalitieonderhandeling. U mag misschien een coalitieakkoord schrijven. Daar heeft u allemaal geen ervaring mee. Gaat dat goed komen? Ja. En natuurlijk gaat u zeggen, maar we hebben in het verleden wel eens gezien dat het niet altijd even goed ging. Nou dat klopt. En we zullen echt vaart ermee moeten maken. We zullen echt werk eraan hebben. Ja, of het goed gaat komen, dat gaat de tijd uitwijzen. Maar wat ik wel kan beloven, is dat we er intern op zijn getraind. En de praktijk, ja, dat zal ons wijze lessen gaan brengen. Maar we zijn er in ieder geval mentaal en praktisch goed op voorbereid. Ja, u heeft de telefoon niet in uw zak, hè? Nee. Ik ben zo benieuwd hoeveel appjes u heeft gekregen en wat er allemaal in die appgroep van de Boer-Burgerbeweging op dit moment speelt. Ja. Nou, die app die is ontploft, hoor. Dat kan ik alvast even melden. Maar ik vind het vooral belangrijk om met onze kandidaten en met nou ja, alle kandidaten van andere partijen te praten en ook daar aandacht voor te hebben. En daar past dan even geen telefoon bij. Ik zie het morgen wel. Tot slot, wat zou u tegen de kiezers willen zeggen? Oh ja, de kiezers, wat een goede vraag. Want die wil ik echt uit de grond van mijn hart ongelooflijk bedanken dat we jullie vertrouwen in zo'n grote mate hebben mogen krijgen. Hartelijk dank daarvoor.